Ik wil even wat langer betekenen, wel langer steek. Wat ik hier nou wil van hebben, en anders had ik al zo een keer op in lopen. En ik moet dus ook even naar mezelf even te houden. Want dit is een dichte kamer waar ik ook weer aan haast heb, dus het is altijd van groot hier in Lubeurg. Misschien gevallen heen, en vrij best weer naar die Lubeurg. Toch? Ja, heel goed. Liut, cultureel hoofdstaat van Europa. Hofstaat, Wouter, Drieën, Worpen, Terpen, uitbloeit, tot piramides van Schaving. Liut, Wouter, Zeeklooi, Terpen van Huiswesten, Bokken, Scherpen, Kummel, Vaan, Sloot, Slikken en Slikvelden van een oude Meelzee, met breuren over Vlier en Potmarken. Het woord van de staat laveert door je hoofd. Leeuward, Luid, Liut, Jout, Leeuwen, Leeuwarden. Liut, karton uitsteken, sjoerde Frieskop. De dikke nek van Douten, Zuiderburen, Teens en Himpens draagt het hoofd van de staat. Het plat achterhoofd met hoekige plooien hersenen van de Hemrik en achterhoofdskwap kan je met buren kunnen de riel. Een platte hersenpan, de grote hersenen drukt de bonkenvaart en de bullenpolder met het lul en het bos als parmantige kuif. Een hoog oog van tennispark Bontekoe. De voetbalvelden van Friesia in de noorden begraafplaats met het bleek op het vliegveld. Een stompe puntneus van de Wiek Westeinde met een neusgat van de Hallingstraatweg snuift het graas en de goede stroom van de rits en de ziel de polder op. Een vissenmond vormt door de Hallingvaart. Open lippen van de drievertrouwen zet de bek op vuile stortplaats schenken skaars. Een kaakling, afslepen door het Verhalingsparkanaal, schuurt met het slopperkin door het Newtonpark aan. Adams appelteggen vriest met elke slok mensen bij de vierbaans diep naar Overijsselaars. De Drachterweg loopt als hersenstam langs de hypofyse tegen zijn rieuwen. Verdwijnt onder de waardwaai, de mierenwiel, varen geen meer van een soppige lege midden. De romp. Dankjewel, midden nog niet eens. Ik zeg er maar bij, passie 2. Ik geef lekker werk wel. Ik zeg lekker fout. En daar koffie op iedereen. Liut, ik heb ook een voetswezen. Die van boer de lilkens en beschonkene armen de koude klooien slaat. Het zoute schrale wat de zeeën huft en eilanden schooit. Of een roofvogelkop met een groot glazen zwart oog. Het recht sparkelvalse pupil, dat loert op het achterland, door de grenzen van de staat. Op een middeleeuwse beul, met het liek van de soldaten de paal gaan laat, op het galgerak, op een hoed ziet draaien in het rad voor de ogen van de staat. Op een winnige, koude, lege straat in de winter, met donkere bruine kinderhoofdjes, glimmend van de regen en mist. Ja, de moordenaar van Havank in ons sloet, of de zelfmoordenaar van dominee Piet Paaltjes. Maar ook de sociaal-democratische gedachten van Pieter Jelle Stroelstra, de kokette geest van Matahari en het schuwenas van Jan Jacob Slauerhoff waren om bij de Pierpandertempel in de koperen toe. Maar laat de typisch Friese onvrede en hassie varen. Laat de gouden vrijheid van mijnkomers en gasten in één open staat erleven. Neem waar die Brigetoren, bewijs van wetgever met metropolen. Want na de hoogmoed kwam niet te val. Meet die niet met het getal. Stel in het land van taal, aan de kaak de taal.
3. Ja, dat is het ook. En dan wordt het nog harder. Hypothalamus van het Blokhuispoort zet de mensen in de staat. Studenten, meerboys, ambtenaren, leraren, winkeliers, horecamensen, scholieren, leerlingen in de volksbuurt, dokters in het ziekenhuis, kantoorpersoneel. Zet ze alle op en aan tot het feest en leven. Zet alle centuren van een typelzinnige zenuwcentrum. Wagen we hier open voor prikkels van het platteland. Nederland, Europa en wereld. Laat ze papagooien stieren voor de koningsprijs van de kunst. Wij laten zien hoe groot de Schouwburg is, hoe breed de Nij staat, hoe boer, Gelders, oud de Ewaal en chic, hoe Spanje slaan. Wij laten ze versupen in een kroeg van de staat, zodat ik daar ook verstopen ben. Dan laten ze met pinnenkop naar huisvloer gaan. Linker schema's die vrekken aldehoven. Linker lichter kop, dat is de affaire-autoren. Linker arm, als Schieringen. En linker trots en dronken van de leving als Lieuwt en Friesland ooit waren en voor 1 jaar wezen zullen.